Welke kaart heb je nodig? Dat zijn denk ik deze twee. Welkom bij de nieuwe kaart van de maand. Ik ben Remy. Hoi, ik ben Marlies. We delen deze maand weer een kaart met jullie die volgens ons belangrijk is. Marlies, wat gaan we deze keer delen? Deze keer zijn we niet zo ver van huis gegaan en hebben we een collectie aan kaarten voor jullie verzameld die we nodig hadden om de plek waar we nu zitten, onze berghut halverwege, überhaupt te kunnen bouwen. En dat is een hele collectie, hè? Dat is een hele collectie geworden, ja. Dat zijn meer dan 20 kaarten. Geen nood, we gaan ze niet alle 20 plus bespreken. We hebben ze onderverdeeld in 4 categorieën. Dit is een kaartje van een vastgoedwebsite. Misschien herken je wel dat icoontje daar in het midden. En zo hebben we de eerste keer het terrein of het stukje grond gezien. Een grijze massa met heel weinig onderscheid. Hier plots een mini beetje groen. En de grens. Ik was niet meteen enthousiast. Het kan ook moeilijk op basis van deze kaart, denk ik. Wat ons trok was wel een plekje aan de rand van Vaals. Dat kun je nog net misschien zien. Je ziet iets van het centrum van Vaals hier. Deze kant op het drielandenpunt. Een van de eerste dingen die we toen gedaan hebben was het bestemmingsplan erbij pakken. Kaart 2 is het bestemmingsplan. Ja. En het bestemmingsplan heeft plots al veel meer kleur. En wat je hierop ziet is eigenlijk dat het bestemmingsplan van, in dit geval de gemeente Vaals, de kaart ligt in dezelfde richting als de vorige, je ziet dat het bestemmingsplan tot aan die zwart gestippelde lijn hier loopt. Dit is weer een ander plan. Maar wat je op dit plan ziet is dat het perceel waar we het nu over hebben, waar nu onze berghut dan ook staat, geel gekleurd is met een soort plusjes of een soort kruisjes. En dat geldt eigenlijk voor bijna dit hele stuk met uitzondering van de wegen en een stukje groen. In ons geval betekende dat, of wat wij hierop zagen was, je mag hier wonen. Het stukje grond heeft een woonbestemming. Meer is dan ook niet toegestaan. Het plusje betekent waarde. Het zal met zijn landschappelijke waarde te maken hebben. Maar dit zei ons eigenlijk wel van wonen op deze rare plek, we noemen het nog steeds de rotonde, is mogelijk. Dus de kleuren die plots hier aan dit plan zijn toegevoegd tegenover de kaart van de vastgoedwebsite is in ieder geval voor ons alweer veelzeggend. Als je naar deze kaart kijkt, of je kijkt naar deze kaart, vertellen eigenlijk alle twee op dat vlak hetzelfde. Namelijk, het lijkt alsof dit een doodgewoon normaal stukje grond is. Het is even geel als alle buren, het is even grijs als alle omgeving, terwijl mensen die hier al zijn geweest hebben best wel al gezien dat dit een bijzonder stukje grond is, namelijk een halve rotonde waar je net niet helemaal omheen kunt, maar waar wel 360 graden drukke weg langs is. En dat stukje grond heeft op die vastgoedwebsite meer dan 25 jaar te koop gestaan. Want wie wil nou een stukje grond kopen die eigenlijk een soort van rotonde is? Eigenlijk als je die twee plannen kijkt, dan lijkt er eigenlijk helemaal niks bijzonders aan dit stukje grond te zijn. Terwijl als je er op locatie komt kijken, dan begreep niemand dat wij enige potentie zagen in dit reststukje. Dit komt van de website Topo Tijdreis genaamd. Daar kun je eigenlijk in de historie gaan en kaarten zien van een bepaalde plek en dan in verschillende tijdslagen. Nou, we hebben hier een kaart uit 1968. Mag ik je heel even onderbreken? Want kaartfreaks als we zijn, vinden we dit ook gewoon grafisch waanzinnig interessant. Hoe zoveel verschillende soorten lijnen en inzichten en kennis en data bij elkaar worden gebracht op zo'n grafisch super interessante manier. Je hebt hier een kaart uit 1968. Nou, hier is Vaals te zien. Het ziet er redelijk oud ook, ouderwets uit die kaart. Rode bebouwing, rode straten. De grens staat hier op een soort van gele geblokte lijn. Gaan we nu naar de kaart van 1969, dan zie je eigenlijk al het verschil.
dit hele deel is nieuw. Eigenlijk Dus tot en dat met is hier. een Dus deel wat je ziet gebeuren. hier, Ja, zeg maar, precies. dat is dit. Dus Ja. je ziet hier mooi het verschil ja, staan. zo kun je het goed zien. Nou ja, dit is de aanleg van de randweg in Vaals, zou je kunnen zeggen. Ik weet niet of het officieel randweg heet. Maar een weg eigenlijk om de hoofdweg hier, de Rijksweg, te verbinden met het Drielandenpunt. Ik kan me voorstellen dat er in de jaren 60 ook al veel verkeer naar boven ging vanwege de toeristische bestemming die bovenop de Vaalserberg ligt. En daar is een weg voor aangelegd, een heel nieuwe woonwijk uit de grond gestampt, zoals je hier ziet. En door die weg, die een aansluiting moest hebben op de Rode Weg die hier richting Gemmenich in België gaat. En het hoogteverschil wat hier ter plaatse is er een soort van mini-oprit aangelegd, zou je kunnen zeggen. En dat binnenterrein van die oprit is sinds aanleg van die weg eigenlijk, zoals je bij snelwegen vaak ziet, een klaverblad, waar niet veel in gebeurt, om maar niet te zeggen niks, behalve dat het groen is en dat er heel lang een boom heeft gestaan. Ja, en het is eigenlijk heel grappig dat dat stukje grond, wat hier is ontstaan door grote gemeentelijke werkzaamheden, dat dat in particulier bezit is gekomen. Want wij hebben dit niet gekocht van de gemeente. Veel mensen denken dat, maar dat is niet zo. We hebben dit gekocht van een particulier die 20 jaar geleden dat stukje, of 25 jaar geleden dat stukje grond heeft gekocht. Zo lang heeft gewacht tot wij het de moeite waard vonden om van dit klaverblad iets te gaan maken, namelijk een berghut. Ik denk altijd, het is een foutje geweest in de kaart, in het vertalen en het digitaliseren van dit soort kaarten naar dit soort kaarten. Dat het bouwgrond is geworden, dat het in particuliere handen is gekomen. Het lijkt alsof dat iemand die lijn heeft gevolgd, zonder daar verder heel erg over na te denken. Dat is deze lijn. Zonder heel erg te weten, ja, dat is een onbewoonbaar stukje eigenlijk. Nou, dat het onbewoonbaar is, ik denk dat we daar het tegendeel inmiddels laten zien. We hebben natuurlijk waanzinnig veel tekeningen moeten aanleveren voor de bouwvergunning, onder andere. Onderzoeken moeten laten doen over stikstof, over de grondsamenstelling. Dat gaan we jullie allemaal besparen nu. De laatste kaart die we willen laten zien, die gaat over zeg maar, de aanvraag van de bouwvergunning. En dus ook het feit dat we hier mogen doen wat we hier op dit moment doen vanuit de berghut. Ja. Wat dus veel meer is dan alleen wonen. Is een kaart die aangeeft hoe de zichtlijnen over het perceel heen lopen. En zichtlijnen, dat zijn eigenlijk weer technische termen over het uitzicht over het perceel. Hè? Stel, je zou hier een grote muur omheen metselen, dan heb je geen zichtlijnen meer. Precies. En omdat dit wel echt een soort functioneert als een rotonde, of op zijn minst functioneert als een knooppunt voor fietsers, voethangers, motorrijders, scooters, noem maar op. Alles wat naar het Drielandenpunt gaat, komt ook hier langs. En dan is het belangrijk dat als je hier staat, dat je heel goed het verkeer kunt zien van langs alle kanten. En hetzelfde geldt vanuit die kant, dat je goed kunt inschatten of je kan oprijden of niet. Om de vergunning te krijgen, hebben wij daar zichtlijnen op gezet. Ja, om de vergunningverlener, in dit geval de gemeente natuurlijk, gerust te stellen en te laten zien, kijk, het punt blijft overzichtelijk, blijft veilig en auto's, fietsers die hier ronddraaien, kunnen op zekere momenten goed kijken of er verkeer aankomt of niet. Die kaart die zit dus ook in het dossier, zoals we dat noemen bij de gemeente. Ja. En die komt af en toe wel teruggeslagen in ons gezicht. Hè? Ja. Af en toe komt er nog bezoek vanuit de gemeente en komt wel even controleren of onze onze struiken niet te hoog zijn. En dan gaat het met name om deze pijl hier. Men vindt dat er daar toch wel voor de veiligheid dat het nodig is dat je daar overheen kunt kijken. Dus deze kaart zorgt ervoor dat we af en toe met de snoeischaar hier aan de slag moeten. Om daar een struikje toch een beetje korter te maken. Zo zie je maar dat alles wat op kaart staat impact kan hebben op je dagelijkse leven. Dus een tip van ons zou zijn, als je een vergunning aanvraagt, wees niet te enthousiast met wat je allemaal vastlegt in woorden, maar ook
in lijnen. Nou, behalve die zichtlijnen staan natuurlijk nog heel veel andere lijnen op de kaart, zoals die stippenlijnen en zo. Die zijn best wel aanwezig. Maar er staat ook hier een hele fijne lijn op de kaart. Die volgt hier mooi die grijze band, wat de stoep is. Maar hier gaat hij zo een beetje over de stoep. En daarvoor hebben we de kadasterkaart nodig. Leg ik even in dezelfde richting. Ja. Dit is de kaart van het kadaster en dat betekent dit is de eigendomsgrens, de perceelsgrens. Dus dit is perceel nummer 81. Hè. Hier staat onze berghut, hier in het hoekje. Deze is ook exact ingemeten en op basis hiervan koop je dus eigenlijk het stukje grond in ons geval. Ja. Wat je dus inderdaad hier ziet, is dat wij ook een heel klein stukje stoep bezitten. Dat op zich niet zo raar misschien, maar ook alweer heel onhandig, omdat hier in de stoep elektrakabel ligt. Ja. Dus de netbeheerder heeft hier stroomleidingen liggen. Normaal gesproken liggen die inderdaad in de stoep of onder de straat, zodat ze er altijd bij kunnen als het moet. Ja. Nou, in dit geval, omdat dus de stroomkabel een heel klein stukje in particuliere grond ligt in ons geval. Omdat wij een beetje stoep bezitten. Omdat wij dus een heel klein stukje stoep bezitten, wat eigenlijk ook maar raar is, maar foutje op de kaart zullen we maar zeggen. Is er een recht van opstal opgesteld door een notaris, allerlei officiële dingen, handtekeningen, alles erop en eraan, om te zorgen dat Enexis altijd toegang heeft tot die kabel en dat wij, als het nodig is, hun daar toegang toe verlenen. Ja, dus in de praktijk betekent dat als we bijvoorbeeld een poort willen zetten, dat we die niet met zware palen die er nooit meer uit kunnen, precies daar zetten, want dat kan eens opengebroken moeten worden. Als we een boom willen planten, nou, dan kan dat niet daar, want die zal wel eens weg moeten om weer werkzaamheden te gaan uitvoeren. Ja. Dus je ziet dat zo'n klein lijntje, die eigenlijk heel onhandig hier is getekend in het kadaster, toch wel wat consequenties heeft administratief met Enexis, maar dus ook in de aanleg van onze tuin. Heb je zelf ook een kaart of een verhaal die je interessant vindt rond kaarten? Laat het ons weten en dan kunnen wij daarmee aan de slag gaan voor komende maand. Mocht je nou ook geïnteresseerd zijn in alle andere kaarten en plannen die we hebben moeten maken voor onze berghut hier te kunnen bouwen, laat het even weten in de comments en wie weet maken we een sequel op dit topic. Ja, of je komt gewoon bekijken hier in de berghut. Ja.